Op de Logimat 2018 toonde Jung-Heinrich haar eerste zelfontwikkelde minilood. Met deze primeur zet Jung-Heinrich opnieuw een stap in het beheersen van het totale proces bij magazijnautomatisering. Op deze manier is men niet afhankelijk van toeleveranciers of zusterbedrijven. De minilood van Jung-Heinrich valt op door zijn enorme snelheid en lage energieverbruik. Dit is mogelijk dankzij de aluminiumbouw en het gebruik van supercaps die de remenergie opslaan. Deze herwonnen energie is per direct beschikbaar voor gebruik bij de eerstvolgende beweging. Jung-Heinrich claimt met de eigen, volledig schaalbare minilood de hoogste productiviteit op de markt te bieden bij een minimaal ruimteverlies in het magazijn. Dit laatste is mogelijk door het gebruik van compacte rails en het Omega-aandrijfprincipe, waardoor de snelle magazijnkraan van vrijwel de vloer tot aan het dak zijn werkbereik heeft. Bijkomend een belangrijk voordeel van de eigen productie is de grotere beschikbaarheid van kennis en servicesnelheid, omdat Jung-Heinrich niet afhankelijk is van externe partners. Met een netwerk van 160 eigen servicetechnici garandeert het merk een minimale stilstand en een maximale uptime. Daarbij is ondersteuning op afstand 24 uur per dag beschikbaar.